Wij gaan een wens in vervulling brengen en voor de dochter van Maria, heet Marielle. En wij gaan een hartenwens maken. Dus ik heb een hartvorm ook meegenomen. En ik denk van, om recht uit het hart iets moois te geven van moeder en dochter. Dat lijkt mij wel een heel mooi, goed zo. Nou, die gaan we dan nog samen mooi opmaken. Nou, mijn dochter is met 12 jaar heeft ze diabetes gekregen. Ze is in 2018 getrouwd met Thijs. En we hadden een prachtige dag, 1 september. Echt een dag om nooit te vergeten. 2 september moest even naar het ziekenhuis in Roermond. Maar ze moest snel door naar Maastricht. En daar zijn 's nachts zijn de tweelingen geboren. Guusje en Nienke. Met 26 weken, dus ze waren echt mini klein. Eén was 1 kilo en de andere nog 875 gram. Dus het was een hele zware periode. En nu in maart heeft mijn dochter sarcoïdose erbij gekregen. Dat is een auto-immuunziekte en dat zit op haar longen. Ze is ontzettend moe. Ze kan bijna niks. Ze kan haar kinderen verzorgen, maar niks erlangs doen. Dat is allemaal te veel. En als moeder zei, wil je wat doen? Je kunt heel weinig doen en daarom deze wens. Ik ga even kijken, want kijk. Ja, ik zie het hier op tv. Mensen die thuis kijken zeggen, goh, het is echt mooi in het worden. Want een uur geleden was het nog gewoon een groene vlak. Het hart waar je het over had. Ja. En ondertussen is het al flink veranderd. En echt die kleuren die jij zegt, blinkend, groen, het zit er allemaal in. En Maria, vertel eens even, wat was jouw onderdeel in dit stuk? Ja, ik heb eigenlijk gedaan wat ik kon doen. Dus ik kan er niet zoveel van. Maar Monique heeft me heel goed begeleid. Ja, het ziet er mooi uit. Ja, wij hebben samen, Maria en ik, wij hebben een mooi hart gemaakt voor dochterlief. En we noemen het de hartenwens. En we gaan die dadelijk ook bezorgen. Oh ja, Maria steekt al een kaarsje aan. Kijk, Okay. Dan hoop ik dat alle goede dingen hun toe gaan komen. Hallo! Ik kom nou niet binnen. Maar ja, ik kom Papa komt ook met Nienke. Hallo! Wij overvallen je misschien een beetje, Marielle. Maar jullie mam en ik, wij hebben samen een bloemstuk gemaakt voor jou. Ah, wat lief. Dat vind ik echt heel mooi, ja. Dankjewel. Hey. Wat zeg je dan, Nienke? Hallo. Nou, maar ja, ik wilde echt het bloemstuk en nu kan ik hem nog geven voor een steuntje te geven. Ik wil alles doen, maar ik weet niet wat. En daarom deze. Dankjewel. Ja, mag ik niet knuffelen nou? Nee. Het is in het ziekenhuis geweest, maar Ja, dankjewel. Super lief. Dankjewel. opa is weg, joh. Dat is weg, ja. We hebben echt op een oasishart, op een vorm van oasis, hebben we alle materialen gezet. Ja, en dit is super lang houdbaar. Dit kan de hele winter blijven liggen. Ik zou er een blokje onder leggen, dat het dan een beetje zo schuin naar voren toe komt. En er hangt ook nog een ster aan voor jullie. Ja, Met een tekst van jullie papa, mam. dankjewel. En dan kan daar mooi een lichtpuntje zijn. Oei, het knuffeltje, Hoe kijk. gevallen? Kijk, het vosje. Alsjeblieft. Hoe gevallen, joh. En wat is hoe een hondje is het? Ja, en voor dit gezin wil ik dit dus doen. En ja, ik hoop dat dit heel goed nog alles gaat doen en dat Pierre heel erg bedankt. Pierre voor ons, vind je een bloemetje natuurlijk ook, mooi? dus Ja? dank u wel. Hartenwens helemaal vervuld, denk ik. Hè? Zeker. Goed zo. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Haaien.